Welkom dames en heren bij deze nieuwe video. Vandaag ben ik samen met Victoria. Hallo Victoria. Hi. Alles goed? Ja, met jou? Met mij gaat het ook goed. Mooi. Nou, vandaag gaan we een examenroute rijden weer. En jij was bereid om dit allemaal op camera te doen. Gedwongen. Gedwongen? Ik heb gedwongen, ja. Sorry. Klopt. Dus je was niet voorbereid, maar dat maakt niet uit. Ja, je moet in alle situaties kunnen autorijden, toch? Met camera, zonder camera, met examinator, zonder examinator. Daarom ga jij vandaag laten zien. Ja, ben je er klaar voor? Ja. Oké. We gaan de interne controle eerst doen en daarna gaan we beginnen aan onze route. Okay. Normaal gesproken kun je vragen over banden krijgen of over de motorkap, maar ik ga gewoon even binnen in de auto die vraag stellen. Oké. Heb je een vraag voordat we gaan beginnen? Nee. Ik heb ook geen vraag, dus let's go. Victoria, zou jij mij alles wat er op jouw dashboard staat kunnen aangeven wat betekent? De toerenteller. Toerenteller, ja. De kilometerstand. Ja. Hoeveel kilometer je rijdt per uur. Oké. Hij staat nu in het park. Oké. Wat nog meer? Die linksonder, die... De temperatuur van de motor. Oké. En hier rechts. Rechts. Bij je snelheidsmeter. Ja. Die onderste. Oh, de benzinestand. Hoeveel tank hebben jullie nog? Voldoende. Oké, over de helft. Yes. Goed. Waar vindt u de klakson? Oké. Ja, goed, dankjewel. Dan gaan we lekker beginnen. Oké, Victoria, ben jij er klaar voor? Ja. Je hebt je gordel omgedaan en je hebt gekeken of alles nog klaar is. Oké, we gaan lekker beginnen. Ja. We gaan de snelweg op, dus de eerste rotonde gaan we links, tweede rotonde gaan we rechtdoor richting Eindhoven. Okay. Als je straks naar de borden gaat kijken, dan zie jij Eindhoven ook staan, dus die kun je lekker volgen. Heel veel succes! Dankjewel. Victoria. Ja. Goed zo. Wat voor werk doe je? Studeer je of? Ik ben net klaar. Jij bent net klaar met werk of school? School, doktersassistent. Oké. Doktersassistent. Ja. Ben je nu doktersassistent? Officieel gezien wel. Is gelijk doen. Mensen doen gevaarlijk. Oh nee, oh nee.
staat 60 adviessnelheid, volg gewoon. Ja. Dat geldt voor alleen in deze bocht, zeg maar. Perfect! Wat zag je voor bord? Stopbord. Goed zo. Stopbord, moet je stoppen of mag je stoppen? Niet. Moet hè? Niet. Spreek wel zich. Ook niet een beetje doorrollen. Gewoon echt stop, stop. Ja. Bij de rotonde, Victoria, gaan we rechtsaf. Deze straat mag jij zelf een plekje kiezen om drie keer steken te doen. Dus keren door middel van drie keer steken.
denk dat hij op jou wacht. Nou, helemaal goed, dankjewel. Einde gaan we rechtsaf. Ik zou wel opletten met het sturen, ja. Dat je niet met één hand gaat draaien. Okay. Je bent geen gangster, nee, snap je? Je draait zo nee. Één hand. Linksaf. Einde rechtsaf. Rechtsaf. Het is wel leuk om te zien dat je die kan doen met één hand, maar op je examen gaan ze dat niet zo leuk vinden, denk ik. Yes. Maar heb je al een baan gevonden of wat ga je in je tussenjaar doen? Ik ben bezig aan het zoeken, solliciteren. Oké. Okay. Ik wil eigenlijk een beetje reizen, dus ik zocht eigenlijk werk niet binnen mijn vakgebied. Oké. Okay. Dus meer zeg maar op afstand een beetje. Een soort van reizend werken. Ja, eigenlijk wel. Weet je hoe mooi dat zou zijn? Dat is zo prachtig. Nee, maar meer zo administratief zeg maar. Wel administratief? Ja, wel administratief. Oké. Okay. Dus wel dat, maar niet precies zeg maar als het op de zes staat. Oké. Okay. Goed gespiegeld. Aankomen. Ik dacht misschien trapt ze erin, maar nee. Altijd hè. Rechtsaf. Het is beter dat je er nu in trapt dan op de examen. Hè? En dan gaan we gelijk links. Heel mooi geparkeerd. Ja, ik echt. Wanneer PostNL je pakketje komt brengen. Ja, als je het komt brengen. Wij willen er langs, schat. Was hij daar langs? Hij heeft zijn rijbewijs niet bij mij gehaald trouwens. Ik ken hem niet. Ja, het is goed, het is wel belangrijk om te zeggen. Je moet eigenlijk zulke stickers weggeven. Eigenlijk wel. Weet je wel, van geslaagd. Nou, dankjewel. Geslaagd bij Zoldrijk. Geslaagd bij Zoldrijk. Moet je gewoon bij je rijbewijs krijgen. Ja. Maar het zou mooi zijn als ik rijbewijs kon weggeven. Maar had jij nu gelijk gegeven. Oh, dankjewel. Gaan we rechtsaf. Tenzij je straks een foutje maakt. Om je zenuwen te geven. Ja. Oh my god, het is gesloten. Oh my god. En dan gaan we rechtsaf. Die is hoog. Ik heb gelijk hoogtevrees. Heb je hoogtevrees? Ja, man. Durf je niet in attracties? Ja, maar dan ben ik wel keizielig gewoon doen altijd. Oh, ik was een keertje met Ramadan was dat. Mm-hmm. Ik was aan het vasten natuurlijk. Toen ging ik in die ene bal die je omhoog schiet, weet je wel? Ja. Ik weet niet hoe de katapult heet, toch? Ja. Ik kwam eruit, moest gelijk overgeven. I know. Ja, zo extreem heb ik het nog nooit gehad. Maar dat was de eerste en de laatste keer. Katapult of wat? Katapult. Ik hou wel van boosteren en zo, dat vind ik wel heel leuk. Ik moest even weer kijken op de kraan. Ja.
Ik kan ook fouten maken. Is dat wel? Ja, tuurlijk. En jij mag dat ook. Snap je? Jij mag ook fouten maken. Als het maar geen onveilige fouten. Ja, zolang het maar niet op je examen is. Ja. Een examinator kan ook zo'n foutje maken. Dat maakt echt niet uit. Dat is heel normaal. Maar wij mogen geen onveilige fouten maken. Dus bijvoorbeeld als er rechts een auto komt. Die laat je niet voor, terwijl die wel voorrang heeft. Ja. Dat is onveilig. Ja. Daar kun je niks meer voor doen. Maar als je de auto laat uitvallen of zo, kan gebeuren, dat is niet erg. Als je het veilig oplost. Einde gaan wij linksaf. Wat een mooi dorpje, hè? Wat voor gedrag wil je laten zien aan mij als je zo'n kruis benadert eigenlijk, waar je geen overzicht hebt? Dat je twee keer naar rechts kijkt en ziet wat er aan de hand is. Ja, wat doe je dan met je snelheid? Verminderen. Die verminder je nog meer dan normaal, toch? Ja. Omdat je geen overzicht hebt. Goed zo. Juist. En na de kruispunten, wat doe je dan? En achter je kijken. Ja. Wat heb ik achter me gelaten? We gaan rechtsaf. Goed, en denk eraan, hè. Twee keer spiegelen. Ja. Ik zag één keer. Ik heb twee keer daarvoor nog. Dan heb ik niet duidelijk gedaan. Okay. Snap je? Bij mij is het niet opgevallen. En hoe spiegelen we eigenlijk als we dan rechtsaf gaan? Even gewoon ter duidelijkheid binnen. Voor, buiten, schouder. Goed zo. En dan buiten, schouder. Goed zo. Dus binnen, voor, buiten, schouder, richting, buiten, schouder. Ja. Berm in. Dat zegt hij eigenlijk.
bord met 60 gemist en een bord met 50 gemist. Als dat vaker voorkomt, dan zou je daarop kunnen zakken. Okay. Met 50 kan wel best een 3 komen. Ja, kan ook eens een 3, kan ook eens een 4, afhankelijk van of jij bochtige wegen hebt of niet. Oké, is een rechte weg meer 4? Ja. Hier zou ik dan eens een 3 hebben, omdat je dan een bochtje hebt. Ja. Ja, moet je wel tempo van maken. Ja. Bij de rotonde gaan wij rechtsaf. Dit vind ik prachtig stukje werkstuk. Ken je dat? Echt goed hoor je. Zo hoort het. Net voor de wegversmalling. Oh, even kijken, dat is na de wegversmalling gaan we linksaf. Na de wegversmalling gelijk links en dan rechts. Dus na de wegversmalling links en dan gelijk. Mag je even stoppen, Victoria? En dan gaan we achteruit in een vak parkeren. Wat ging er mis? Wat? Wat ging er mis? Oh nee. Net? Hij stotterde toch? Ja, hij ging te langzaam. Maar... Welke versnelling stond je? Dat zijn 2. 3. Oh. Eens een 3. En jouw snelheid was rond de 20. Snap je? Ja. Dan gaat die auto niet kunnen handelen. Ja. Goed, okay. Achteruit in een vak parkeren. Oké. Okay. Welke vak ga je kiezen? Hoe ga je dat doen? Ik ga... Ik ga niet kijken. Ik ga kijken. Vak net na de boom, zeg maar. Zeg maar. Oké. Okay. Jij toch? Ja. Yeah. De derde van ons. Ja. Yeah. Even kijken. Kijken of alles veilig is. Is goed. Oké, die staat er niet in. Nee. En dat zegt de examinator niet tegen jou. Mm-hmm. Hij vraagt, ben je tevreden? Ja, nee. Wat doe je dan? Corrigeren. Oké. Okay. Als jij je rijbewijs hebt gehaald, laat je de auto zo achter? Nee. Nee toch? Dus hoe zou je het dan achterlaten? Correct. Try it. Oké. Okay. In hand, hè? Gangsters. Je weet, normaal, ik doe dat nooit. Mm-hmm. Opeens, snap je, met de camera. Yes, nu sta je erin. Een tip die ik jou wil meegeven, ga niet heel veel sturen. Okay. Kleine, lichte bewegingen is voldoende. Okay. Doordat je te veel stuurt, dan raak je uit balans. Ja. Mag je even eens een vrij doen? En dan mag je de navigatie starten, gaan we naar CBR. Ja, dat is hem. De routes worden berekend. Mag je de blauwe route vakken? Kiezen, alsjeblieft. Heel veel succes. Dankjewel. Als de navigatie opstaat, dan mogen we jou niet meer helpen, hè? Dat okay, weet je. Ja.
rotonde bij de eerste afslag verlaten naar Noordstrasseweg. Ben je zenuwachtig? Een beetje. Een beetje? Okay. Ja. Neem de eerste afslag. Het is juist goed dat je dat nu ervaart, toch? Over 250 meter de rotonde bij de tweede afslag verlaten. Het beste bij de rotonde is als je van tevoren aangeeft welke kant je op gaat. Naar rechts toe kun je beter van tevoren aangeven. Rechtdoor doe je bij het verlaten. Mm-hmm. En linksaf kan je ook. Neem de tweede afslag. Kan. Over 250 meter de rotonde bij de derde afslag verlaten naar Tilburgseweg. Neem de derde afslag. Okay.
gaat de schoon naar jou toe? Weet ik niet. Zeker. Die zit vol met kattenharen. Nee. Ik heb twee katten thuis. Die zijn nogal langharig. Elke keer als ik mijn kleren aandoe, ik zie gelijk een haar van hun op mijn kleding. Ja, je moet die honden bij hebben. Ja, maar ik moet bij hebben. Ja. Ik moet wel in mijn zak hebben of zo. Nee, je auto gewoon altijd. Het is irritant, joh. Afslaan richting 50 00 60 00. Ik had ook ooit een vis, maar die water stinkt. Ja man, vis zijn ook geen. Ik kan er niet meer knuffelen, niks. Ja. Ik kan wel eten toch? Ja, maar ja. Dat is een beetje raar. Oh, je bent vet. Ja man. Nu links afslaan. Je blijft op de rechterbaan, we blijven rechtop. Dacht, daar ga je even. Dan valt hij uit bijna. Maar je hebt net op tijd teruggeschakeld. Dus je was test. Ik heb even kijken. Oh, jij ging mij testen. Snap je, snap je. Ja, ja, ja. Gebeurt vaak, hè? Ja, ik ben nooit een probleem, snap je? Mag je rechtsaf? U heeft het reisdoel bereikt. Het reisdoel bevindt zich aan de rechterzijde van de weg. En dan zijn we back at home. Weer rechtsaf. Dan gaan we links. En dan mag je de auto even hier aan de linkerkant gaan parkeren. Aan de linkerkant? Ja, ja, ja. En dan zijn we terug. Dankjewel, Victoria. Mag je alles op de juiste manier afsluiten, uitzetten. En dan gaan we uitstappen. Ik wil goed niet daarvan. Ik wil hem nooit uithalen. Oké. Okay. Oh ja, en dan? Juist. Oké, okay, dankjewel. Victoria, we zijn terug. Hoe vond jij het gaan? Wel goed. Mm-hmm. Ja. Heb je een goed gevoel bij? Ah ja. Ja, ik kan je wel feliciteren. Ja? Ik wel. Oké, mooi. Maar op je examen, dat weet ik niet. Oké. Okay. Nou, bijvoorbeeld met snelheden. Ja. Het zijn geen grote fouten die je hebt gemaakt. Ja, weet je, 50, 60. Ja, dat. Dus wel twee keer achter elkaar gaan waarschuwen van, hey, let op. In principe geen ramp. Maar ja, ik weet niet hoe het bij de beoordeling van het CBR zit. Ja. Dus ik hoop dat je het dan wel zou halen. Ik hoop het ook. Ik heb een goed gevoel bij. Dankjewel. Je hebt binnenkort een examen. Ja. En dat wil zeggen, jij gaat slagen, toch? Sowieso. Dat was extra maat, die ging zwaaien. Leuk, hè? Misschien is hij jouw examinator. Misschien wel, misschien moest hij ook zwaaien. Ja. Ik ben blij dat je hebt meegedaan aan deze examenroute. Ja. Dames en heren, vergeet niet te liken, te abonneren en zo naar Victoria. Laat een duimpje achter voor haar. En tot de volgende keer!